HTM en RET onderzoeken de mogelijkheid van een fusie. Volgens RET-directeur Peters is er een vruchtbare bodem voor verregaande samenwerking, maar moet er nog wel gepraat worden met de verantwoordelijke wethouders. De vervoerders bekijken of een gezamenlijk hoofdkantoor en een technische afdeling haalbaar is. Bij een aanrijding tussen twee auto's op de kruising van de Madepolderweg en de Van Elswijklaan zijn dinsdagavond 3 gewonden gevallen. 2 inzittenden moesten door de hulpdiensten bevrijd worden. Een portier werd daarom opengeknipt. Over de oorzaak van het ongeluk is nog niets bekend. Wethouder Dekker opent woensdag officieel de Erasmuszone. Deze langgerekte groenstrook in het midden van de Erasmusweg moet de duinen via Madestein, de Uithof en Park Overvoorde in Rijswijk met het binnenland verbinden. Er komen behalve diverse planten ook dieren als padden, egels, kikkers en vleermuizen voor.